Hoi allemaal, superleuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe video op mijn kanaal. Vandaag weer een nieuwe video na een hele lange tijd. En ja, ik weet ook niet waarom en ik weet ook niet hoe vaak ik video's ga maken en hoe vaak ik weer comeback video's ga maken. En vandaar dat dit ook zeker geen comeback video is. Maar vandaag wil ik eigenlijk gewoon een video maken over iets wat ik eigenlijk heel erg belangrijk vind. En ik vind dat we dat eigenlijk een soort van bespreekbaar moeten maken. En ik vind dat dat eigenlijk nog te weinig gebeurt. Maar ik wil graag mijn verhaal vertellen, omdat ik weet dat er meer mensen zijn die dealen met verlatingsangst. Een beetje dat soort dingen. En omdat ik er heel erg mee heb gedeald vanaf dat ik heel erg jong was. Maar als ik het heb over heel erg jong zijn, dan heb ik het ook echt over een paar weken oud. Zoals dat mijn ouders hebben verteld. Want ik was blijkbaar echt een paar weken toen mijn ouders voor het eerst naar de dokter zijn gegaan. Om daar echt vragen over te stellen. Van joh, is het normaal? Is het normaal dat mijn kind zoveel huilt? Ja, ik denk dat het niet een paar weken was. Ik denk dat ik wel wat ouder was. Want je gaat natuurlijk niet als je baby zoveel huilt. Dat is denk ik gewoon normaal. Maar ik denk dat ik wel iets ouder was. Maar is het normaal dat mijn kind zoveel blijft huilen? Moet dat niet een keer gewoon over zijn? Moet mijn kind niet een keer wennen aan het feit dat hij een eigen kamer heeft? Daarvoor zijn ze toen naar de dokter gegaan, naar de huisarts. En die heeft hun toen verteld dat ik heel erg last had van verlatingsangst. De huisarts vertelde mijn ouders toen dat ik een paar dagen, weken, ik weet niet meer, bij hun op de kamer moest slapen om er zeker van te zijn of ik verlatingsangst had. Want als ik zeg maar niet zoveel meer zou huilen, maar alleen zou huilen als ik op mijn eigen kamer zou slapen, dan zouden ze eigenlijk wel zeker weten dat ik verlatingsangst had. Dus ze hebben een bedje verplaatst naar hun kamer en zijn gaan kijken of ik, ja, dus minder zou gaan huilen of hetzelfde of helemaal niet meer. En het bleek dat ik dus niet meer tot klein beetje huilde in de nacht. Dit betekende dus dat ik dus last had van verlatingsangst. En wat houdt verlatingsangst nou eigenlijk in? Ik heb het eventjes op internet opgezocht voor de zekerheid, zodat ik geen fouten kon maken of iets in die zin. Want ik wil niet gekke dingen zeggen in deze video. Ik wil eigenlijk alleen maar met feiten deze video ingaan. Dus het internet zegt: verlatingsangst is een psychische aandoening die men ook wel separatieangst of separatieangststoornis noemt. Iemand met verlatingsangst is zeer bang om verlaten te worden door bepaalde hechtingsfiguren. Denk hierbij aan hun ouders, vrienden, partner of kinderen. Deze mensen piekeren over voorhand over eventuele verlating, bijvoorbeeld in de vorm van verlies of bedrog. Verlatingsangst komt voornamelijk bij kinderen voor, maar er zijn toch ook veel Nederlandse volwassenen die last hebben van verlatingsangst. Verlatingsangst ontwikkelt zich bij kinderen meestal in de hechtingsfase. Bij volwassenen kan het zich ontwikkelen na een ingrijpende gebeurtenis. Bijvoorbeeld wanneer iemand wordt bedrogen door zijn of haar partner. Zoals bij mij gebeurde, dit is bijvoorbeeld heel erg vroeg. Op hele vroege leeftijd durfde ik al niet weg te gaan bij mijn ouders. Wilde ik ook absoluut niet dat ze me in de steek lieten. Want voor mij was het echt dat ze me in de steek lieten. Ik durfde nooit alleen thuis te blijven. Als we bijvoorbeeld eventjes boodschappen wilden doen of ergens gewoon even ergens naartoe wilde gaan, naar opa en oma bijvoorbeeld. Ik wilde echt niet alleen gelaten worden en ik wilde echt heel graag mee. Ik wilde echt gewoon niet weg bij mijn ouders. Dus bij mij zat mijn verlatingsangst, want ik heb er nog steeds wel eens last van, vooral bij mijn ouders. En ik heb er wel last van ook bij jongens bijvoorbeeld, dat ik heel erg bang ben om een relatie aan te gaan. Puur omdat ik bang ben dat als ik echt verliefd ben op iemand, dat diegene me dus in de steek laat. Dat is dus bijvoorbeeld ook een dingetje. Maar bij mij was het heel erg bij mijn ouders. En ik merkte vroeger heel erg dat dat dus heel erg op vroegere leeftijd was. Dus dat ik echt bij niemand weg kon gaan. En ik was heel erg bang dat mijn ouders iets zou overkomen vooral. Dat weet ik nog wel. Ik weet dat mijn ouders op een gegeven moment wel echt veel probeerden om mij alleen te laten. En nadat ze mij dus die tijd bij hun in bed hebben laten slapen of op de kamer, ik weet niet echt precies, hebben ze mij gewoon weer terug in mijn eigen bed gelegd en dat gewoon weer geprobeerd. Maar ik weet wel echt, tot op een zekere leeftijd heb ik daar heel, heel veel moeite mee gehad. En ook als mijn ouders voor 2 uurtjes weg waren om boodschappen te doen of iets in die richting, dan wilde ik ook altijd mijn ouders bellen van: waar blijven jullie en waar zijn jullie ergens? En
dat is wel echt iets waar ik toen heel erg mee deelde en waar ik nu ook nog steeds heel erg last van heb. Dingen waar ik nu vooral heel erg nog mee zit. Kijk, ik ben nu bijna 18 en ik merk dat ik nu nog steeds heel erg deal met verlatingsangst. Ik kan het nog steeds heel erg moeilijk vinden als mijn ouders weggaan. Ik vind het niet meer zo moeilijk als ze bijvoorbeeld een paar uurtjes weggaan. Kijk, dat maakt me niet zo heel erg veel uit, dat ben ik gewoon gewend. Maar ik vind het nog steeds wel ontzettend moeilijk als bijvoorbeeld mijn ouders een weekend weggaan. Dus als ze niet bij me in de buurt slapen. Dus moet je nagaan. Moet je bijvoorbeeld voorstellen dat je ouders gewoon een weekend met z'n tweeën naar een hotel gaan. Of iets in die richting op vakantie. Ik weet niet of jullie dat aankunnen, maar ik kan dat nog steeds bijna niet aan. Ik vind dat nog steeds heel erg moeilijk. Niet per se omdat ik heel veel verantwoordelijkheid dan voel over het huis. Maar gewoon puur omdat ik me heel erg bang voel. En ik voel me een beetje in de steek gelaten. Ik wil er het liefst zeg maar mee. Ook al vind ik het niet leuk, dan wil ik eigenlijk toch heel graag mee. Omdat ik wil het liefst bij hun zijn dan dat ik iets, zeg maar, hoe ga ik dit goed uitleggen? Ik wil liever iets doen wat ik niet leuk vind, maar ik ben wel bij hun dan dat ik het niet doe en ik ben niet bij hun. Ik denk dat dat nog steeds hetgeen is waar ik, ja, nog steeds best wel moeite mee heb. Nu ik bijna 18 ben, vind ik dat nog steeds heel erg moeilijk. Dat is gewoon, als ze niet, zeg maar, dicht bij mij slapen, vind ik dat gewoon echt ontzettend moeilijk. En vooral als ze in een ander land zijn. Ik denk dat sowieso heel erg veel mensen dat wel hebben of wel kennen misschien. Maar dat is wel iets wat ik nog steeds heel erg moeilijk vind. Vroeger had ik bijvoorbeeld ook dat je hebt, zeg maar, bij mij in de kamer heb je dan de deur. En dan, zeg maar, als je de trap naar beneden wil lopen, zit daar tussen ook nog eerst een tussendeur. En die wilde ik altijd open hebben, zodat ik ze kon horen als ik in mijn bed lag. Dus als ik naar boven ging, wilde ik ook echt dat ik eerder ging slapen dan zij, zodat ik hun nog kon horen terwijl ik naar mijn bed ging. Dus dat was wel, ik kon het ook op een gegeven moment echt niet meer aan dat ik, zeg maar, ongeveer tegelijk met hun naar bed ging, dan kon ik hun niet meer beneden horen. En dat vond ik echt heel erg. En daar kan ik nu op zich dan nog wel mee dealen. Maar ja, ik merk gewoon nog steeds wel heel erg veel van mijn verlatingsangst. En ik vond wel dat ik mijn verhaal daar toch over kwijt wilde. En ik denk ook niet dat er heel veel mensen zijn in mijn omgeving die weten dat ik nog steeds heel erg veel met verlatingsangst deal. Mijn ouders weten dat misschien ook niet eens per se heel erg. Ik bedoel, ik heb het er niet zo heel erg vaak over of zo. Maar ja, ik vind het moeilijk. Ik praat er ook niet zo vaak over. Ik vind het ook niet echt leuk om erover te praten. Ik wil er ook eigenlijk niet zo graag over praten. En ik verberg het ook altijd gewoon. En er is ook niet echt een oplossing voor verlatingsangst. Je moet er eigenlijk gewoon een soort van overheen proberen te komen. Een beetje in die richting. Maar het is echt moeilijker dan je denkt. En vooral als je het echt al vanaf heel erg jongs af aan hebt gehad. En ja, laat vooral hieronder ook weten of jij er ook mee dealt. Of je er ook mee zit. En hoe jij ermee omgaat. En of jij misschien iets handigs weet. Zodat we elkaar allemaal een beetje kunnen helpen. Dus ja, dan was dit eigenlijk een beetje de video. Dus ik hoop dat jullie er wat aan hadden. Ik hoop dat jullie het een beetje interessant vonden. Wat verlatingsangst nou eigenlijk inhoudt. Want als ik er zelf over ga lezen, vind ik het zelf altijd best wel interessant om te weten. Maar ja, dus ik ben eigenlijk wel benieuwd wat jullie ervan vonden. En ja, laat vooral dus weten of jij er last van hebt of juist niet. En doe een duimpje omhoog op deze video als je de video leuk vond. En vergeet niet te abonneren. Ik weet niet wanneer de volgende video komt. Misschien ga ik een hele andere start doen. I don't know. Maar dit wilde ik heel graag met jullie delen. Maar ja, dus dan zie ik jullie snel weer. Doei!